Als in 2017 het nieuwe schooljaar begint, dan is deze school er waarschijnlijk niet meer. De vestiging van de Broeken in Zwamen verhuist namelijk naar Ruiver. De Aje Greswarenfabriek, die er nu nog verlaten bij ligt, moet dan omgetoverd zijn tot een compleet nieuwe school. Deze week is op donderdagavond een voorlichtingsavond, want veel mensen zijn nog erg nieuwsgierig naar de vorderingen. Kinderen die nu in groep 8 zitten en een keuze maken voor de Broeken in Zwamen, die zullen vanaf 2017 dus naar Ruiver moeten. Het is ontzettend verstandig om het onderwijs op één locatie vorm te geven. 2 locaties zijn toch nadelen. En dan niet alleen financieel. Financieel heeft het een heel aantal nadelen. 2 gebouwen is duurder dan 1. Maar vooral ook om met name naar het noorden toe, en als het hebben ze voor de Ruiver, om het onderwijs op vanuit één locatie vorm te geven. Zodat ze een sterke school hebben, krachtig in de omgeving en vooral straks in samenwerking met die omgeving. Het wordt niet een school op zich. Komende donderdag om 7:30 hier in de aula in Zwamen over een informatieavond. Er is in principe voor alle eerste en tweedejaars de ouders en verzorgers van alle eerste en tweedejaars leerlingen. Omdat dat ook de leerlingen zijn die straks met zullen gaan naar de Ruiver. Die is voor alle ouders, verzorgers van toeleverende basisscholen, groep 7, 8 en alle andere belanghebbenden en geïnteresseerden enzovoort. Iedereen kan er ook naartoe komen. En wat we op die avond gaan doen, het doel voor die avond is 1, vertellen nou, wat we verstaan op dit moment. En 2, waar we gewoon in de toekomst. En dat is ontzettend belangrijk. Mensen zijn nieuwsgierig. Ze weten, er zit gedaan te komen, er zit een verroering. Die gaan in die ganse grote oude fabriek. En wie gaat het weren? Wat gaan ze er doen? Wie gaat het onderwijs vorm krijgen? En met wij. Want heel veel u weten ook dat we dat samen gaan doen met partners. Ene partner ken ik noemen, dat is Rendis. En dan komen nog een aantal partners erbij. Nou, komende donderdag zullen die ook hier allemaal vertegenwoordigd zijn. En we gaan ook een stukje uitleggen van, goh, wat willen we hier nu gaan doen met ons onderwijs? Dat wordt in ieder geval betekenisvol en contextrijk. Nou, dat zijn 2 woorden die donderdag uitgebreid terug zullen komen. En dan gaan we dus uitleggen wie we dat vooruit hebben. En daarbij, wat we ook heel belangrijk vinden, mensen moeten een beetje gevuld erbij krijgen. We zijn er volop mee bezig. We zijn van alles aan het bedenken van samenwerking en procedures enzovoorts. Maar vooral ook dat stukje gebouw. Wie komt dat er nu uit te zijn? Wie zou het er uit kennen komen te zijn? Wat gaat er in ieder geval wel gebeuren? Wat in ieder geval niet? En wie zit die planning in? Nou, we hopen dat donderdag aan het einde van de avond de lui gaat meer weten over ons school. Waar we op dit moment verstaan. Waar we in de toekomst voor gaan. Waar we het allemaal over eens zijn. En een duidelijk beeld hebben bij het onderwijs en straks het gebouw water gaat komen. En dan is het aftellen tot 2017, hè? Dan is het aftellen tot 2017. Maar tussen nu en 1 augustus 2017 mag nog heel veel werk verzet worden. Nog heel veel. Ja.